Het lijkt het stiller als oors op straat en in een soort huizen staat de televisie aan om het nieuws te volgen. De sfeer in het dorp is gelaten. We denken ook aan het dorp in Oud-Waard, want die komt nou op deze manier negatief in beeld. Wie ben voor ons dorp ben we heel blij dat de familie Vaarstra dit nou een plakje aan kent. En dat het nou eindelijk aan de kant is en het hoofdstuk afsluiten kennen. En het dorp kennen wij vooruit. En daar hebben we verlet van. Het houdt er wel bezig. Het had heel wat met de Westerheen, met de inwoners van de Westerheen. En ja, maar afwacht je. Wat komt er uit en krijg je de familieleden een beetje duidelijkheid wat er precies passeerd is. Nou ja, het is wel een spannende dag nog, denk ik. Ik ben wel eens keer wat er nog achterwij komt. Nee, het hoeft voor mij net. Nee. Zou dat net? Nee. Maar voor die mensen kan ik het me wel begrijpen. Maar voor mij hoeft het net. Want het is allemaal heel verschrikkelijk. Wat zou je zeggen? Dat is allemaal heel verschrikkelijk wat er gebeurd is. Nou ja, ik hoop dat ze er wat aan doen. Hè? Dat er een behoorlijke straf krijgt. Want ik vind nou wel dat de 14 hier hem stilhouden had. Voor de familie vind ik het heel moeilijk. En deze dag ook. Een keer zo goed. Dus vooral die ene zoon. Dus, nou ja, en op het heden, op internet is het wat val. Je hebt 4-2, dus er komen wel wat berichtjes uit. Zo val je wat? Ja, zo val ik er op het moment een beetje. Ik ben net zijn om daar nog naar hen te gaan. Dat hoeft voor mij niet. En voor die vrouw, daar werk ik mee. En voor Hulptransport Roemenië, daar werk ik mee. Welke vrouw werk je mee? Marianne Hamem. Oh. Een heel lieve vrouw. En nog maakt ze dit weer trost in. En dat vind ik zo verschrikkelijk. Dat zie ik je weer trost in, Maarten.